talent. Jou is op sommige squallen ik wel de roemte. Alhoewel de laatste 10 jaar eerder een producer is. Maar je hebt bijvoorbeeld over een opleiding als Marienburg. En dan hak het over Comenius. Dan ben je er heel fanatiek om die band onder muziek te krijgen. Zo kreeg ik een tijd een mail. Hier is een mooie Christfilm maken. Maar er is nog volle meer onder de hand. Daarom, twee docenten van die opleiding hier op de bank. Aaron Veninga en Klaas-Jaap van der Heijden. Leuk dat je er binnen, jongens. Ja, ik heb wel eens een mail van die. Dan best weer dit en weer dat. Hoe fanatiek ben je op die squallen met muziek eigenlijk? Ja, we binden wel fanatiek mee. Met de squallenband en met de talentstroom. Dus ja, het is echt wel een protte leefdewerk. Dus de oeren die mast af en toe wel even sprokkelje, zeg maar. Maar het is prachtig werk, dus we binnen er wel fanatiek mee. Ja. Even, wat voor crispfilm weer dat eigenlijk? Wat had je me toen om mails? Ja, dat wie prachtig. Het wie echt wel bot een teleurstelling eens. Want we wonen na het corona hier, wonen we weer live de Christviering doen. Ja, maar dat koe op net. En doe ik nog een lockdown. Maar we gaan een prachtige Christfilm maken met mijn medewerking van docenten en van acteurs. En van band die dan in de squallenband spelen. Ja. Dus het zit op YouTube en het is een onrader om nog eens even te zien. Hoe heet die? Ja, het is groter dan ik. Dat is het thema. Oké. Ja. Ja, goed. Voor de rest ik bij mij kwam, want er zit de product muziek in. Klaas, ja, vertel eens even, doe je mijn talenten? Hoe pak je hem ze op in die squallen? Moet ze zich gewoon melden of doe je hem dat klassikaal? Nou, bij Music Stage is het zo, want daar refereer je aan. Music Stage, dat is een talentstroom. En dat is een van de talentstromen op Marienburg. In dit geval zijn er nog andere talentstromen. Art Factory, ik noem even een voorbeeldje. Dan ben je met theater bezig. Maar wij pikken we de muzikale talenten pikken we op. En dat is in de onderbouw. En het is een traject wat 3 jaar duurt. Dus eerste jaar, tweede jaar, derde jaar. En wat wij eigenlijk doen met Music Stage, je kan het eigenlijk zien als een soort popacademie light op een of andere manier. Dus we maken ze wegwijs in het repeteren in een bandje. Ze mogen zelf het bandje samenstellen. Zelf ook de nummers uitkiezen. Dus covers, eigen nummers gaan we mee bezig. En om een klein dingetje te geven van aan het einde, dat is dan jaar 3 in dit geval. Dan gaan we naar buiten toe. Dus dan zetten ze het vizier naar de buitenwereld. En dan gaan we het hebben over bandbiografie. Hoe schrijf je dat? Band merchandise, bandlogo. Ze krijgen een fotoshoot. In dit geval van Erwin Jonkman. Dus die komt speciaal altijd naar Music Stage toe om bandfoto's te maken. En aan het einde zeg maar, van dat hele traject van 3 jaar heb je eigenlijk een soort met van handvaten, een soort pakketje van dat jij, stel je voor je wilt door in de muziek. Op een of andere manier, dat je dan in ieder geval weet van oké, zo moet ik het aanpakken. Is dit een officieel vak of zo? Of kies je daar bewust voor kiezen? Of is het, ik vind jij me natuurlijk, het is pure liefde voor de muziek natuurlijk in dit geval. Ja. Dat geldt ook een beetje voor de studenten die erom meedoen? Ja, bij je eerste opmerking, ik zou willen dat het een officieel vak is. Ja. Het is een extra vak wat de kids kiezen. Dus het is los van de primaire vak in dit geval. Maar inderdaad de liefde voor muziek die wij allebei hebben. We zijn zelf ook muzikanten. Ja, die stoppen we gewoon 200% in de lessen die we doen. Aaron ook met de schoolband en Music Stage. En ik met Music Stage in dit geval. Het voordeel is hier wel van de kids die mij doen, die ben ik volgens mij 100% gemotiveerd. Nee. Het wisselt heel erg. Het wordt een moeilijke leeftijd, ik weet het. Ja. Maar wat je wel heel erg hebt, is dat aan het einde van de rit, dan de leerlingen die al gemotiveerd waren, die zijn dan nog een keer zo gemotiveerd om iets te doen, later met muziek. En de mensen die misschien als eerste binnenkomen in het eerste jaar, die misschien met 1 vinger ooit een keer een pianotoets hebben ingedrukt. En dat ze denken van, oh, daar wil ik meer mee doen. Die zijn aan het einde van de rit net zo gemotiveerd als de mensen die bijvoorbeeld al een muziekinstrument bespeelden. Dus het is prachtig om te zien, gewoon dat hele progress wat je gewoon ziet bij die kids. We gaan simmer in de kop. Het is hartstikke met het seizoen. Eindelijk. Doch je nog iets met die kids? Of vanuit naar hier nieuwe lichting, nieuwe kansen? Nou, we doen wel wat. Oeh, zeker doen we wat. We hebben bij Music Stage hebben we altijd aan het einde van het jaar, en dat geldt voor jaar 1, 2 en 3, staan wij met alle bandjes, aan het einde van het jaar altijd in de grote zaal van de Neushoorn. En daar staan alle bandjes die staan er dan te spelen. Ouders mogen komen, familie, opa's en beppers, de hele rattenplan. De hele zaal die zit meestal helemaal vol. En jaar 3 in dit geval, die showt dan ook hun bandlogo, bandfoto's en de bandmerchandise. En het is altijd een feestje. En godzijdank dat het weer kan, want we hebben dus gewoon 2 jaar lang hebben we het dus niet kunnen doen. We hebben vorig jaar wel een heel kleintje hebben gedaan, een kleine presentatieavond. Maar dat is volgende week, vrijdag 1 juli. En ja, ik zit alleen maar te wachten van is het al vrijdag 1 juli. Ja, dat is prachtig. Weer in. En dan vakantie, heren?
Ja, dan nog Ja. 2 weken. Ja. Of 2 weekjes. En dan weer opnieuw beginnen. En Ja. dan weer opnieuw beginnen, ja. Ja. Maar eerst 6 weken even niks. 1 juli, Neushoorn. Ja. Hoe is deze lichting? Zitten er leuke bands tussen? Ja. Kunnen we haast wat uit nu van Het Noorderwien? is eigenlijk, ja, het is een beetje cru, maar elke lichting is bijzonder bij ons. Dat is gewoon zo. Ja, en de Squallenband wil eens welkom. Ja. Nou, bij deze. Aaron, Klaas-Jaap, dank je wel. Succes. Dankjewel. Nogmaals, Neushoorn, maar dan zult het al redelijk vol wezen. Maar ga je band en die willen wat muzikaliteit. Nou ja, misschien is dit wel de opleiding, maar er in ieder geval leuk bij te doen. Succes in ieder geval.